zit hier in het cirkel. Ja, wat heb je in de aanbieding? Ja. Ja, we hebben achter nog wel nog een tegelstop dat we de grootste markt van Nederland zijn geweest. Er staat er een tegeltje op. De grootste markt? Van Nederland geweest. Hier in Egelsen? Ja, ja. Dat geloof ik niet. Heb jij dat nog meegemaakt? Ik word volgende maand 69. Kijk. Ja, kijk, en wat ik zeg, we hebben dat ook. Kan ik dat dan lopen naar het plekje? Dan hebben we dat. Is dat ver weg? Nou, zeg je vooraan op de hoogte. Kom lopen we samen hier. Eerst zien dan geloven. Ja, de mannen, die kastvrouw zit er goed. Weet dat is, de man is al goed, we moeten kijken aan het jasje. Dat is meneer Van der Zwaan. Dit jasje? Ja, dat hoeft zo veel lekker. Oh, dan wil er toch iets van een ander jasje? Ja, dan moet een jasje van een VVD erop zetten. Ja. Nee, dat zeker niet. Oh, dan is het toch wel lid van je weer, of niet? Bas, dan is het toch lid van je weer, of niet? Van VVD. Dat weet ik zeker. En dan heb ik ook geen tegel voor nodig. Oh, wat hier, dat project had prinses Beatrix geopend. Wat bleef? Dat project hier, dat had prinses Beatrix geopend. Echt hoor? Ja. Toen ze nog koningin was of toen ze alweer prinses? Nee. Ik vind dat ik koningin zou zijn. En de man van dat, prins Klaus, is hier op de mijn geweest. Onder in de grond is er geweest. Oh, dat is ook al lang geleden. Ja, dat is meer weer boven 50 jaar geleden. Maar je ziet geboren en getogen in Egelsen. Ja. En wat heb je die 68 jaar van nog, bijna 69 jaar van nog leven gedaan? Ik heb gewerkt. Ik heb van alles gedaan. Wat geld te verdienen, wat geld te verdienen. Oké. Maar wat heb je voor een beroep geleerd dan? Ik ben schoonmaker geweest. Schoonmaker? Ja. En wat deed je schoonmaken dan? Ja, in de flattengebouwen. Van een grote schoonmaakfirma. En verdiende dat een beetje? Ja, toen was de huischef in de buurt weer de lieve de werkloos, of niet? Maar dat vond je wel leuk om te doen? Ja, zeker. Ja, dat hebben we 14 jaar gedaan. En toen ben ik gepensioneerd geworden. Waar moeten we naartoe? Rechtdoor? Ja, ook. En die kerk die is van 1100 jaar oud. En we met kijken wat, daaronder is de Heemkundevereniging. Oh. Daar worden de vlaggen door. Ah, oké. Ja, dit is open tot 3 uur. Kijk, daar staat een bord, ja. Dat weet je allemaal. Ja, ik ben ook geboren eigenlijk zo na. Dat de Heemkundevereniging op zaterdag tot 3 uur geopend is. Ja, dat is hier. Kijk, dat is. Chris, Dat is nou de markt wat? van Nederland. Eigenlijk zo. Ja, hoe is? Gij zei de grootste markt. Ja, daar staat er de grootste markt. Nee, de beste. Ja, de beste. Ja, daar doen we het ook voor. Oh. Ja. En uit welk jaar is dit? Dit is al wel een jaar, 3 geleden. Er waren 3 battle slangen had dat geregeld. Ja. Weer hebben we gefilmd? Ja. Ja? Waar is het voor? Voor hem. Van mij Voor hem. Oh, je kent elkaar? Ja, ik loop achter hem aan. Wat bleef? Ik loop steeds achter hem aan. En waarom zit je achter hem aan? Ja, ik ben hem filmen. We hebben hetzelfde café. Nou, we mogen geen namen noemen, hè? Gaan we niet doen. Nee. Hoeft hem niet te vertellen die dingen. En waar kent je elkaar van? Wat een café, wat een café. Het café komen mooi terug gekomen, daar. Ah, oké. Maar je had wel laatst nog hier op de Laurastraat nog gezeten. Wie? Ja. Ja? Ja. Met die Joden dingen toch. Hier vooraan op de Laurastraat. De Stolpersteinen. Ja.
Dit werd alles wat hier gebeurt. We hebben Ja, ja. echt alles van heen. En vandaag heb ik hier ook de bijnaam de burgemeester. Ah, Aha. de burgemeester, dat zit G. Ja, dat café hier vooraan en dan noemen ze mij daar zo. De En dan burgemeester. ziet G allebei stamgast. Ja, Ah, ja. zeg dat wel. Ja, woonkamer. Oké. Yes. En De oudste en de jongste. de Samen. oudste en de jongste. Ja, Ja. hij wordt 69. Ja, Dat weet ik volgende niet. maand. Ja, dat heeft... Hoi, ik mag boeten. Dat Oké. durf ik niet te zeggen nou. Oké. En hij staat voor mij. Jeff. Jeff. Jefferson, hoi. Wat is een aparte verschijning. Vind ik ook, dankjewel. Ja, Dankjewel. maar de maakt werk van die Van min. uiterlijk. Is dat zo? Ja, Influence bedoel ze? ja, weet ik niet. Ben je influencer? Vind ze? Ja, weet ik niet. Nou. Doe mijn best, influence. Op de goede manier. Nee, ik vind de combinatie erg leuk van Man en vrouw. 3 dagen baardje en lippenstift. Ja, dankjewel. Ja, man en vrouw, dus is het zelf. Androgeen noemen ze dat. Leg even uit voor... Burgemeester, Wat beleefd? we al even erbij blijven, hè. Ja, wat is? Ja, Hij is androgeen. ik weet niet wat we hebben. Ja. Androgeen. Ik weet niet voor welke ziekte hij had. Weet ik niet. Nou, ik denk niet dat we het als ziekte moeten beschouwen. Hij weet dat niet. hè? Leg even ook aan de lui toe, zoet, wat is androgeen? Jij dit toch wel? Nou, androgenie is dubbelzijdigheid. Tweezijdigheid, mannelijk, vrouwelijk. Kijk, ik heb ook een makkelijker woord. Ik ben een manwief, maar het is androgenie. Manwief. Ja, dat zeggen ze toch, Limburg? Maar vult ze zich meer man of meer vrouw? 50-50. Hoe werd ze dat? 50-50? Ja, jij vraagt, ik zeg 50-50. 50-50. 50-50. Ja, En, we vanished, 2 in 1. maar de heads Jeff, Jeff? Ja, Jeff. de heads ook echt Jeff. Jefferson, yes. Jefferson. Without an airplane. Ah, dat is wel grappig. Daar hadden we het straks bij Jo en de koffie nog over. Jefferson Airplane. Toeval bestaat niet. Net dat klopt. Sinds we dit programma maken, geluiven we door. Niet meer in. Nee? Eén waanzinnige plaat gemaakt, hè? Jefferson Airplane. Ja, goed. Je kent wel minuten lullen nu. White Rabbit. Ja. Kent ze toch of niet? Jazeker. Ja. Ja. Hey, maar 50-50 is het. Heeft ze dan nog een naam voor die vrouwelijke kant? Nee. Gewoon Jeff. Take it like it is. Oké. Gewoon Jeff. Come as you are. Come as I am. Come as I am, yes. Hey, Chris er veel opmerkingen over? Ja, maar goed. Lu kijken natuurlijk. Ja, goed, maar is er ook geen om te kijken? Dus waarom niet? Het zou dom zijn als ik me zo maak toes om niet bekeken te worden. Koekoek, wie laat het? Huh? Hoe lang duist je dit al? Zolang dat ik leef. Altijd gedaan. Ja? Maar ik heb ook een goede ouder. Zijn leef kocht me alles wat ik wou. Pap zei, doe me de nagels lakken. Mam zei, het lippenstift, dat moet ik toch niet meer. Dus ik ben ingevoed. Opgevoed en gevoed. Wat cool. Dat Ja. je in Elderstore dich in stimuleerde ook om zichzelf te zien. Ze zijn zelf ook vrij, ja. Artiesten. Mijn moeder is ook een zangeres, Lita Turner. Mijn pap is de drummer van Undercover. Echt hoor. Remor Herveyen. Dat is mijn papi. En zit er ook artiestenbloed in dich? Ja. Ik ben zelf muziekproducent. En dan hou ik van mijn eigen ding. Designen, sound design, audio engineering, editing, mixing, mastering. Uitvoerend vocaal, dus... Ja, dan sta je ook een audioman. Ja, dat weet ik. Ja? Kent je elkaar? Nee, maar ik ken zijn Grieze krullen wel. Soort, erkend soort, apartheid. Dat is apartheid. Ik ben niet apart, ja. Ben ik Nederpaard? Nee, veel te simpel verbeeld. En hij heeft een mooie Oh. schoen. Maar niemand kent die zijn. Jawel. Dat is ook Kijk zonde. maar. Dat is ook zonde. Dat is ook zonde. Nou, ik heb liever dat Lu me aanspreken op de gesprekken dan op mijn scheun. Ja, Maar dat gaat ook niet om mij, hè? Het gaat om de Lu, hè? Maar dan... We hebben ook een gesprek. Oh, we hebben nou geen Hoe gesprek? ga je dat nou?
Het geit, ja, de burgemeester heeft ons aangesproken. Ja. De burgemeester is het schuld. Waarom ik daar? Dicht wordt gaat het zoeken. Ja, we zien altijd wat aan het zoeken. Ja, dat weet ik dan, maar dan kijk naar het programma. Heel goed. Hier kijken. Kent je het programma? Nee. Nee. Ik wil niet weten. Oh, L1. dat zou ik niet weten. Jawel. Oh, We beginnen allemaal bij L1 Vuur Nieuws. wij maken een programma over toevallige ontmoetingen. En dan nemen we een 12 minuten op en daar gaan we niet meer in knippen. I got him. A one take. Een one-taker. Ja. En dan is het Wat programma. leeg ja, nu. Dat wel. Ja, is dit goed leeg, vind ik? Zeg maar gaat voor toe. Zeg maar gaat voor toe.